was leid is. Is ie nou man. Hulle smaak mos gangsters wees nie. Ek smaak hulle gebruik man. Ander ding se naam is die. Ek het 'n bra wat nou gaan die shipment kom koop. En ek wil hê hulle moet tot daar bo lyn. En hij gaan blok vir die man, want hy gaan hom nou bel. Maar ek gaan julle shipment gee. Ouens, die is die speletjies die. Dis 5000 drugs die. Die moet daar by hy man dit. Die man poses. Julle moet watch vir hulle. Dus steek die way weg, kom je toch? Staan er boven hier Albrechtstraat. Waar hij vijver. Hij reist gewoon een blauw SUV. Nou? Zo zo maar dat. Dan krijg je die corona bij man. Ja, Milan, ik hoor het recht van Milan. Kijk, misschien aan de leftovers of aan de profit erop Milan. Ik is eerlijk, ik is een dragje. Als er recht van Milan. Was dok, toen eerste wat ik vroeger zei, dan kom je terug. Dat is recht van Milan. Zo. Nou, ons maat samen. Zo is het, je wat ons aan moest kontelen bij je bro, man. Je weet, maar hij laan is misschien wat van ons, man. Ja, ik kan ons volle kroon geven vandaag, man. Maar je roept me zo niet drank, zie je, hij is met koos. Als ik moest op die spinnen gaan, dan zou ik weer zien. Ik zal daar op van je laan, man. Misschien, ik zie dan, was hij me niet, hij me niet waar is dat zo, man. Nou, dan moet je die onder me, bro. Yo, dat ja. Wat? Kijk, los hij man ons maas, met een positive mindset, maar poes aan ons bij ons maas, man. Only een innocent boys, hè? Kijk, je kan nog dus even tot me, bro. Verstaan je nou? Kijk, het was een andere bouw, man. Wat ik op planet met zien. Zoals ons nou, het zijn van aan de laan met een tijdelijke kroon. Zie je? Dan gaan we nou jou naar een biscuit, man. Een cognac daar. Je praat, hoe lijkt hulle gee waar hulle nou het. Hammer praat nie bro, praat hammer. Hammer, kyk ek kap vir jou met 'n spyker, was gee waar hulle het. Hou my bro, dis al wat ons het my bro. Nou gaan ek lekker gaan drugs rook met hulle vir jou. My bro, daar moet ons nog hier gespank met 'n vork mee. Bro, ek het gesien wat doen 'n vork my bro. Jy dooie mense met 'n vork ja. Jo, die laan gaan ons spreek maar dis maar maat. Smaak man. Ja, Milani. Slechter is Milani, man. Is woord maar zei bro, Rembo se pera boe. Kota ke la fari span be afla en tela me men masilon. No vito ni vatan te dala bo bai si me bro. Was dok. Kijk wat zou ik goed te doen. Dan moet je helpen me bro, man. Nee man, nee. Ik sta niet met die nummer in man. Nee. Was, die is van de buitennummer in man. Kuala. Ik, zij sana niet meer om. Ik wil die man niet tegen, zij sana met om. Plak, ga me leiden, ik ga stenen. Sterk been om te verdalen, met tweede broer verdalen man. Dan roeling, spirit vlag, koen nummer gestampt 26. Hoe zie je, hij nog pankela, zij sana met die plank. Kou, je beter gaan zoeken mij goed. Nou. Zo. Die is bij je drugs die. Even ryk oornag weer. Wanneer van wie voor komen ons dit goed. Ja. Ay guara yo man. Die waren weer al. Die nommer moet komen, maar kom, maar ik weer staan ik ook. Ik ga bij je drugs doen.